Nou, goeiedag beste mensen. Ik zal zo meteen een visje op Snoek. Ik haal altijd een mooi plakje wat we wel bieden. Nou, hier zit ik aan de waterkant en je haalt altijd een hartstikke mooi plakje. Het wil je altijd wel bieden op Snoek. Nou, ik zit hier nou ongeveer een uur kan te visje. Nou, normaal wordt dan altijd wel bieden dan een uur, want het is hier altijd een gouden plakje. Maar het wil nou nog net echt bieden. Dus we hebben hem. Ja, de visje is net op scherm inklompen. Hoppakee. Ja. En dan is nou een internetfenomeen. Ja. Ja. Hoe is dat? Nou, dat vind ik wel machtig en schitterend. Ja, hè? Ja. Dat hiek ik net zo dacht, maar dat is wel gebeurd. Ja. Ik ben als een bom ontploft op internet, ja. En krijg je dan een proto reacties hier in Snits? Ja, bulten. Ik ben zaterdag week op stap geweest, nou, en vreet ik. Ik ben nog nooit zo vaak op mijn foto geweest. Nee. En al je vrouwen, denk ik? Al je vrouwen, ja, maar Ja? dat voel op zich ik nog wel weer mooi, maar... Oh. En begin nou dus ik te vlaggen? We beginnen nou te vloggen en te visken, ja. We beginnen een proberen en we er een snoek of een snoekbeestje kan uitlokken, maar even zien. En er is ik nog een veske hoe die maken? Ja, van Joop Obama. Die had een veske maken van visken op skerionklompen, maar niet op schaap. Hij rint op skerionklompen en zeker net op Nikes op Facebook. Dochter alles voor de likes. Hij stiet vaart, alles hier is zeker net bekrompen. Nino Schaap, het is krutsnits op zijn skerionklompen. Nou ja, ik zal beginnen met mijn vlog. Oké. Dan leg ik hem dat ik wel even zien hoe ik het doe. Dan ga ik gewoon mijn telefoontje en dan doe ik het zo. Beste mensen, nou ik ben hier weer even aan het visken. Nou ja, uiteraard wat ik al zei, dat Omroep Friesland van Heer die binnen erbij, dus ik draai me even om. Dat ben ze. Hey. Nou ja, we zitten op het gouden plakje wat ik al een keer zei, dus nou ja, hopelijk vangen we hem wat. Dat zou ik wel mooi wezen dat even een vis voor de televisie komt. Nou, Hoppakee. Zo doe je dat. ja, dan maak ik lietse shotjes en dan zit ik wat aan die dappers te luren. En dan is het altijd mijn oude wasje dat er wat opklapt. Ja. Ja. En als je dan zo zit, wat denk je dan aan? Ja, gewoon mooie vrouwje wel. Ja, dat vind ik altijd wel mooi. Nou ja, hoe het werkt. Want wat voor werk dus nou? Bij een boer, bij een melkveebedrijf. Keimelken en op een trekker. Ja, dat vind ik hartstikke mooi. Dat is wel een van mijn dingen, ja. Ja, hè? Ja. Dus kai en visk en fralie. Ja. Hoi. Zal ik nog gewoon ooit zien alle vrouwen die voorbij fietsen komen? Ja. Ja, maar weet spreken ze me wat om. Dat vind ik mooi. Ik was wat fluitje, hè. Dat maak ik ook raden, man. Fluiten ze dan wel eens waarom? Nee. Nou, beste mensen, ik ga op de visje en ik ga dus alleen nog even visken omdat Heer het graag wil, maar het randje hier is een gek. Like en deel natuurlijk ik heb dit filmpje en like en deel natuurlijk ik heb mijn Facebookpagina Nino Schaap, de vischristnis op Skerionklompen. En wil je me nog wat zeggen? Nee. Nee, wij vinden ik kut wel. Ja. Begin ik. Begin een huis, joh. Zo.